Dank u wel, meneer de voorzitter. De minister van Financiën en Planning die is al ingegaan op tal van de vraagstukken. Maar ook heeft hij de stand van zaken gepresenteerd met betrekking tot de uitvoering van de reeds aangekondigde maatregelen eerder deze maand. Meneer de voorzitter, een belangrijk deel van deze maatregelen is erop gericht om de vraag en aanbod van vreemde valuta zoveel als mogelijk op elkaar af te stemmen. En we begrijpen namelijk dat we een hoge verwachting hebben en dat we met ons allen hopen dat die koersstijging snel wordt beheerst, meneer voorzitter. Maar ik moet aangeven dat tal van maatregelen getroffen zijn, dat die maatregelen nog eerst effect moeten krijgen. Het moet voelbaar zijn, meneer voorzitter, en ik weet dat dat soms een beetje tijd in beslag neemt. Maar zo werkt het systeem, dat als je vandaag maatregelen treft, dat die maatregelen geïmplementeerd worden en dat effect nog moet komen, meneer voorzitter. Meneer voorzitter, de koersbeteugelingsmaatregelen die worden uitgevoerd, niet geïsoleerd. Het wordt in samenhang uitgevoerd met het totaal hervormingstraject, wat is ingezet om onze economie weer gezond te maken. Er is een sociaal programma dat uitgevoerd wordt met prioriteit. Ja, ik begrijp die druk in de samenleving. Die druk voelen we ook hier in het parlement. Het moet sneller. Het kan sneller. Dat geloof ik ook, meneer voorzitter. Er zijn wat bureaucratische aspecten met de minister van Sociale Zaken. En het project management team heb ik een zeer dringend gesprek gehad dat het project met betrekking tot betaling van die 1800 zo snel mogelijk betaald zal moeten worden. Begin alvast met die groep die al geselecteerd is. Begin hun te geven. Begin die groepen te geven die al geïdentificeerd zijn. En gaande het beoordelingstraject kunnen de andere groepen ook komen. En meneer voorzitter, ik ga er persoonlijk op toezien dat dit besluit zo snel mogelijk geïmplementeerd wordt, omdat die gelden reeds goedgekeurd zijn. De gelden zijn geallockeerd om dit aan de gemeenschap, althans die groepen die daarvan aanmerken komen om te betalen, meneer voorzitter. Meneer voorzitter, belangrijk is namelijk dat een beleid moet zijn om die lokale productie te ondersteunen. Wil je inderdaad hiermee werkgelegenheid creëren? Wil je inderdaad hiermee ook zorg dragen dat we als land de inkomsten genereren? En daarom hebben we het beleid met betrekking tot investeringen geïntensiveerd. Meneer voorzitter, en enkele bedrijven zijn nu al bezig met hun investeringsprojecten. Maar nogmaals, veel van die investeringen moeten van de private sector zelf komen. En als ons als regering is om die faciliteiten aan te bieden, meneer voorzitter. En we hebben als regering tal van mogelijkheden om die faciliteiten aan te bieden aan mensen die wensen te investeren in Suriname. Meneer voorzitter, een ander aspect van de koersontwikkeling is namelijk het aspect van vertrouwen. Vertrouwen in ons eigen munteenheid. En we beseffen namelijk als dus onzekerheid er is, als die onzekerheid toeneemt over wat er zal gebeuren met mensen hun gelden in de toekomst, dan kan het inderdaad zo zijn dat landgenoten besluiten om hun SRD-middelen om te zetten in vreemde valuta, meneer voorzitter. Maar nogmaals, we zullen dit moeten ontmoedigen. We zullen dat doen met tal van maatregelen die eerder al gepresenteerd zijn. Maar we moeten onze mensen, onze landgenoten ook blijven oproepen om niet mee te werken aan speculatie. Om niet hun eigen SRD te gaan omzetten in vreemde valuta. Meneer voorzitter, u heeft het net gehoord. Met name bij het aspect van het categoriseren en het statistisch uitdrukken van wie de groep is waar de enorme vraag is naar valuta. Dat is namelijk de overigen. En hierbij zit inderdaad ook de groep van heel wat individuen die kleine bedragen omzetten, meneer voorzitter, en vaste in valuta, meneer voorzitter. Aspect van centrale bank, meneer voorzitter, ons standpunt blijft dat centrale bank sterker moet functioneren, actiever moet functioneren. En we gaan dit proces als regering begeleiden, dat dat ook gebeurt, meneer voorzitter, zodat dit instituut nog sterker als een monetair instituut zal functioneren, met name op het gebied van beheersing van de koersen en alle andere aspecten die te maken hebben met de toezichthoudende taak van de centrale bank, meneer voorzitter. Ik kan u graag college mededelen dat vandaag wordt afgekondigd de nieuwe bankwet.
Dat wordt vandaag afgekondigd, meneer de voorzitter. En op 24 april is gepland namelijk de installatie van onze anticorruptiecommissie, die al lang voorbereid wordt, zodat we ook in Suriname eindelijk conform de anticorruptiewet, meneer de voorzitter, de anticorruptiecommissie ook zullen hebben, meneer de voorzitter. Maar aan de andere kant moeten we ook rekening houden met andere lopende processen, zoals eerder aangegeven door de minister van Financiën, namelijk het IMF-programma, maar ook het aspect van de schuldonderhandelingen. Daarover heeft hij al voldoende informatie gehad. En ik wil gebruik maken van deze gelegenheid, meneer de voorzitter, om het team van Suriname, het deskundig team van Suriname, te bedanken voor het werk wat ze verricht hebben, voor de onderhandelingen en de gesprekken. En er zullen follow-up binnenkort ook plaatsvinden, ook hier in Suriname, meneer de voorzitter. Aan de andere kant ben ik ook zeer ingenomen met de rol van uw geachte college, meneer de voorzitter, Nationale Assemblée, op het gebied van de koersbeheersing. Verschillende activiteiten zijn ontplooid, verschillende gesprekken zijn er geweest, maar ook goed overleg met de regeringsinstanties en de commissie van de regering. En dat is de wijze waarop we op basis van gedeelde verantwoordelijkheid, maar collectieve inspanning moeten werken, meneer de voorzitter, om die koers te gaan beheersen in nationaal belang, meneer de voorzitter. En als regering stellen we de constructieve opstelling van uw graag college op prijs, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, we moeten rekening houden, namelijk dat we ook het traject hebben ingezet van het vooroverleg van ons nationale dialoog. En ook daar hebben we het traject ook verder ontwikkeld, meneer de voorzitter. En binnenkort krijgt uw graag college, maar ook de samenleving, de agenda die daaruit is voortgevloeid, de zorgpunten, de prioriteiten. En alles wordt in een matrix gezet als er zijn een nieuw traject dat we gaan inzetten, meneer de voorzitter, in onze tweede helft, met verregaande betrokkenheid ook van de gemeenschap en alle andere instituten die hun bijdrage daarbij hebben toegezegd, meneer de voorzitter. En dat we dit gezamenlijk gaan monitoren en dat beleid gaan uitvoeren dat meer verlichting zal moeten brengen in onze samenleving, met name op het gebied van het sociaal programma. En we roepen ieder op om zich te laten registreren, meneer de voorzitter, voor dit sociaal programma, omdat wij iedereen willen ondersteunen. En dat zal zeker leiden tot meer verlichting bij de verschillende doelgroepen, maar ook individuen in onze samenleving. Meneer de voorzitter, laten we ook onze binnenlandse productie blijven stimuleren. Want dat gaat ook bijdragen, namelijk dat onze productie beter op de markt gepresenteerd kan worden. En dat gaat ook bijdragen tot hogere productie en meer werkgelegenheid, meneer de voorzitter. Maar ook toename van het vertrouwen in onze eigen economie, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, we zullen blijven werken aan een beter Suriname. Een beter Suriname waar we allemaal gezamenlijk willen werken, willen wonen. En we willen ook een goed Suriname achterlaten voor onze kinderen en kindskinderen. En door die problemen niet op hun af te wentelen, de schulden niet op hun af te wentelen, de crisis niet op hun af te wentelen. Maar laten we leiderschap tonen om die problemen in onze periode met onze verantwoordelijkheid op te lossen, zodat na onze kinderen kunnen opgroeien zonder een schuld, meneer de voorzitter, dat we een schuldvrije samenleving zijn en dat kinderen in een goede omgeving hier kunnen groeien zonder dat ze stress zullen hebben hoe zij die schulden gaan aflossen, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, het aspect van middelen voor het jubileumjaar. Er is een begroting gepresenteerd door de Nationale Commissie. Het gaat om een periode van 5 maanden. De roep is duidelijk. Laten we zuiniger zijn. Dat zal doorgeleid worden. En gaat die Nationale Commissie vragen om naar de samenleving toe met de persconferentie aan te geven waarvoor de middelen bestemd zijn. En ook de oproep doen, namelijk om te gaan bezuinigen. Er is een model van public-private samenwerking tussen de commissie en tal van culturele organisaties. Er zijn budgetten voor landelijke activiteiten. Voor verschillende instanties zijn activiteiten die ook internationaal karakter hebben. De boodschap is duidelijk. Laat het ook strak bezuinigd worden. En laat er ook hier goed controle uitgeoefend worden op de besteding van de middelen, meneer voorzitter. Met betrekking tot het vraagstuk van geheime uitgaven voor veiligheid en defensie. Artikel 13 geeft duidelijkheid hoe met de informatie omgegaan zal moeten worden. En de regering zal conform artikel 13 de informatie ook verschaffen, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, we willen allemaal namelijk een goed land
het welzijn voor alle Surinamers. En we kunnen dat doen. We hebben voldoende potentie als het gaat om natuurlijke hulpbronnen, natuurlijke omstandigheden, maar ook onze menselijke hulpbronnen, dat we goed moeten omzetten, meneer voorzitter, in concrete acties, zodat iedereen ingezet kan worden, ook de diaspora, meneer voorzitter. En wij zullen als regering doorgaan, ondanks soms veel kritiek, ondanks soms aanvallen, we gaan door om de problemen op te lossen. We gaan door om de crisis aan te pakken. We gaan door om die oplossing te brengen voor alle delen van de samenleving. Meneer voorzitter, we gaan niet rusten totdat alle problemen opgelost zijn. Ja, het is zwaar nu, maar komen betere tijden als we op deze wijze onze maatregelen verder gaan implementeren. Meneer voorzitter, ik heb de overtuiging, wat ik vandaag in het parlement gezien en gehoord heb, dat ook met deze constructieve houding wij een bijdrage zullen leveren om een stukje rust te brengen in de samenleving. Meneer voorzitter, we willen namelijk een mooi land. En we gaan door, zoals we dat altijd zeggen en zingen, meneer de voorzitter, Fuseta Kondreboom. Leksana Mang, Leksana Uma, Leksana Peking, meneer voorzitter. En Wachara Kondre Kafesi, Lekfau Gwentif Singi, Legado de Ufesi. Mang, meneer voorzitter, mag ik u bedanken.